Kleine morgels voor de Vlaarsen. Mag dat? Kleine morgels voor de Vlaarsen. Kleine morgels voor de Vlaarsen. Ja, het is kennelijk te gewaagd om alle Vlaarsen op moeite te doen. Is in de nek de buurt, alles schijnt te zingen. Wat is het vanochtend? Het is vanochtend. Vaste jongen, gelijk op. Hij steekt nu op de kop, de vlag is er weer op. Dankjewel. Leef u, ik vraag de jury nog weer te komen. Voor mijn team een nieuwe jury, ik denk aan Floor en Joost. Ja, de kijker is wel gekost als het podium, hè. En Melanie, prinses Melanie. Hoe is prinses Melanie? Dankjewel prinses Melanie. Melanie, veel aan het serieuze werk om te beginnen. Ik zal hem even vasthouden. Geef heeft de jury ook een medaille van de Ger Giebels medaille. Precies eerder. In een rijkje Mooie hoed! Mooie hoed! Mooie pet! Zo. Nee, Jules Liefraakson. Je moet nog even uitleggen wij gewonnen hebben en wij de beker kregen. Dat moet ik even vertellen aan de Frans. Frans is goed. Wat is Joost van? Joost, leg maar voor. Ik ben een beetje vervallen, dat is een actie. We hadden eigenlijk besloten dat de jam sessie de beker zou krijgen. Ja. Oh, maar ja, wie moeten we dan de beker geven? Dus dat is... Ja, inderdaad, Vera. Vera mogen we de beker geven. Dus Peter was het Goed zo.
Geweldig dat je hier bent. Een van de fans. Ik is een prenschijf hoe lekker wat de beker betekent. Ja. Kijk, Vera, we hebben hier de fantastische beker. Als ik in scène geen al jaren met. Er zijn echt al jaren met. Maar dat zijn, de links dat zijn gebroken, maar dat zijn allemaal herinneringen. Van alle dragers die deze beker hebben gehad. Ik kon hem bij deze overhandigen. De heeft hem verdiend. Zet hem ergens. Wat een mooie tijd. En ik wens dit er heel veel plezier mee. Dus bij deze, van harte gefeliciteerd. Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Wenn das so weitergeht, ein ganzes Jahr. Wenn das so weitergeht, Halleluja.